Zaterdag 13 juni is het Straatmuzikantenfestival in de Almeloze binnenstad. Vanaf 1 uur 's middags tot 's avonds 9 uur. Het jaarlijks evenement wordt georganiseerd door onder meer Tom Wil en Henk Lammers. En die laatste legt uit wat de naam is van het evenement. Almelo. Zo spreken ze in Engeland en in Amerika Almelo uit. Almelo heeft die dag een internationale uitstraling vanwege het hoge niveau van het programma. Maar het is ook, Almelo staat ook voor ongedwongen, ontspannen, zoals Almelo ook vaak is. En ik kreeg in de jaren 90 een keer een brief van mijn maatje Phil Carr uit Birmingham. En die had in plaats van Almelo, had hij Almelo op de envelop geschreven. En hij kwam aan. Dus. Wie komen er spelen? Ik boek akoestische bands voor op straat. Want die, en dan het liefst bands die gewend zijn akoestisch te spelen. Want dan weten ze wat ze te wachten staat. Die komen goed uit de verf op straat. En dat was tijdens de eerste editie zo. Toen hadden we ook hoofdacts. En de laatste editie is het nog steeds zo. Heel veel verschillende genres door elkaar. Het budget is dit jaar iets kleiner dan vorig jaar. En eigenlijk is een festival organiseren echt interessant als je elk jaar met een iets groter budget kan werken. En de erkenning is er van alle kanten. We hebben in Almelo het grootste straatmuziekfestival van Nederland. Al een aantal jaren. En je trekt een hoop publiek mee naar Almelo. Dus ja, ik zou het nog wel even voort willen zetten. Ja. Is er nog een speciale groep die naar het festival komt? Ik zit al jaren achter de Kift aan. De Kift is een waanzinnig mooie band die veel in theaters optreedt. En ik dacht al een poosje, die zouden heel mooi op straat uit de voeten kunnen. Maar tijdens het straatmuziekfestival staan ze elk jaar op oerol. Tenminste, dat was tot nu toe het geval. En dit jaar staan ze op 13 juni niet op oerol. Dus komen ze naar Almelo. Ze konden kiezen tussen oerol en Almelo. Ze kiezen voor Almelo. Nou hier. De Kift. Wees erbij, mensen. Wees erbij. Zaterdag 13 juni vanaf 1 uur in het centrum van Almelo.